Jomo mi douche, para nos na skinny nang. Soms denk ik bij me eigen, wat moet ik hier nou mee? Echt, ze kunnen het heen en weer krijgen. Het is nooit goed, Curaçao zegt altijd nee. Ik wil het als bekeken opgeven, want het wordt voorlopig niet mijn dag. Ze denken dat ze zich altijd kunnen uitleven en het alles kan en mag. Oh, vanavond gaat Ko heerlijk uit zijn bol. Gooi de bundel in de kring met geld zo vol. Want ik ben zo genereus en ik geef altijd zo heel veel. Vanavond wil ik eindelijk antwoord. Ik zeg jullie, zet jullie kruimels aan de kant. Ik denk nu aan China of een ander land. Ja, wij lachen, gieren, brullen. Het wil zorgen dat we ons glas altijd vullen. Door hen kennen wij altijd uit onze bol. Op Curaçao genieten wij van het leven. Van het volk trekken wij ons echt niets aan. Want wij weten het altijd zoveel beter. Hoeven nergens en niemand aan te kijken. Tiepo, yura boruman. Daqui con anta borota e. Mi no te comprende. Mia bij school. E mi ta comprende hulan lans. Quando va per sushi mi manco ne calmo. Bumesa. Cani mi pa mi cani bo. Calmo, logo Elvia. No preocupado. No sushi nenhum man pa tradução. Confia em mim. Me te traduzir e cos direct. Fácil. E bander die placa aqui com nos regla não? Of carreira divinata para aqui. Não tá bem de acordo? Of nós te sigue com caos e beid. Ecco, diz dona noce bander di placa, pa mi poriena e caja di impuesto. Laga e reglan anche de cas, of pa un outra ocasión. Sempre bolso a je placa, pero nada no a cambia. Vanavond ga ik heerlijk uit zijn bol. Gooi de bundel in de kring met geld zo vol. Jullie krijgen altijd zo heel veel geld, maar alles blijft gelijk. Curaçao, ik